Hoi, ik ben Andreas en ik laat jullie vandaag een korte stabiliteitstrainingsprogramma voor de lumbale wervelkolom en de diepe buikspieren zien. Voor dit trainingsprogramma heb ik mijn patiënt op de bank in ruglig. En wat ik tegen de patiënt zeg is dat wij een zogenoemde abdominal draw-in manoeuvre gaan uitvoeren of oefenen. Dus voor dit manoeuvre geef ik instructies dat de patiënt verzoekt de navel op de wervelkolom te trekken. Dus probeer de navel als ver mogelijk naar de wervelkolom te trekken met de benen opgetild. Ja. Dus je kunt ook zelf hier op deze zijkanten palperen dat je daar die aanspanning heeft. Ik ga mijn hand onder je rug plaatsen. Ja. En nu kun je daar intrekken. Ja, steeds ademen. Begint echt in te trekken, out. Intrekken, out. Doe je dit 10 keer. Ja. En als dat kan, probeer je deze positie 10 seconden vast te houden. Steeds ademen. En probeer de contact met mijn hand te houden. Oké. Als je dit 10 keer 10 seconden hebt gehouden en je bent goed in deze oefening, kunnen wij een progressie doen. Dus voor dit probeer je het draw-in manoeuvre uit te voeren. Ja? Dus contact met mijn, de wervelkolom heeft steeds contact met mijn hand. En dan breng je één been omhoog, maar houd steeds contact, ja, en naar beneden. Houd de contact en ben omhoog. Oké, heel goed. Steeds ademen. Ja. Oké, als dat lukt, kun je hetzelfde proberen met de twee benen te doen. Dus houd de contact met mijn, ja. En dan allebei of alleen één been? Eén been. En terug. En het andere been. Oh, het andere. Ja, klopt. Ja. Oké. Okay. En rustig. Voor deze oefeningen kun je ook een meetinstrument gebruiken, het Pressure Biofeedback Unit. En dan plaats je een kussen, luchtkussen onder die wervelkolom. En dat pomp je op tot 20 kwikdruk. En dan hoeft de patiënt deze druk te houden en kan van 20 tot 40 mm kwikdruk de druk uitvoeren en daar houden.